We zijn vandaag in Breskens bij Beach House 25, waar vandaag het evenement Lazy Monday wordt gehouden. Wat houdt Lazy Monday in? Muziek op het terras, DJ's, gewoon een lekkere chille sfeer. Een beetje toevoegde waarde aan het weer en voor de mensen hier zo. Wat is er allemaal te doen? Ja, er staat nu een DJ op het dek en straks komt er nog een DJ bij. En, ja, gewoon lekkere muziek en gewoon wat drinken, wat eten. En, met zulk weer komt dat goed, denk ik. Dus daarom doen we het eigenlijk. Kunt u nog iets vertellen over de Beach House zelf? Ja, wat moet ik erover vertellen? Ik bedoel, het is een strandtent en ja, je kan er lekker zitten, lekker relaxen, drankje doen, muziekje luisteren. Zijn jullie hier vandaag speciaal voor Lazy Monday? Ja, we zijn vandaag hier al speciaal voor het evenement, ja. Nou, het was natuurlijk een mooi weertje, zonnetje erbij. We wisten dat het gepland stond, dus dat gaan we eens gaan kijken. Hè. En hoe vinden jullie het hier? Ja, het is genieten, hè? Een mooi weertje, een drankje erbij, een muziekje. Ja. Komen jullie hier wel eens vaker? Ja, zo af en toe is als er wat te doen is en als het mooi weer is. Ja, vooral ook met de feestjes dan. En ja, een keer op een mooie avond, het zonnetje zit, na je werk, een lekker drankje doen. Zijn jullie hier speciaal voor Lazy Monday? Ja, we zijn hier speciaal voor de Lazy Monday. Ik had het op Facebook gezien en ik dacht dat was wel een leuke middag om samen iets met mijn vrienden wat te gaan drinken. Komen jullie hier wel eens vaker? Ja, we komen hier regelmatig, we wonen in Oostberg en eigenlijk alle mooie zomerdagen zitten wel bij Beach House op het strand. Wat vind je ervan dat je vandaag moet werken? Ja, vind ik heel erg leuk. Het is een gezellige sfeer, leuke mensen allemaal en goede muziek erbij. Dus het is heel aangenaam om vandaag te werken. Is het drukker als normaal? Ja, het is wel iets drukker. Je hebt wel een bepaald publiek wat op de Lazy Monday afkomt natuurlijk. Dus toch zeker in de loop van de dag zal het nog aangenaam druk worden, ja.